Wat is dit? Wat is het? Wat is dat? Wat is er? Wat is er? Wat is er? Hallo allemaal, Dutch used to be. Welkom bij de laatste les van de Intermediates cursus. En in deze les gaan we kijken wanneer je nou het of dit of dat of die of deze of er gebruikt. Ja. Als het subject van de zin. Want in de vorige lessen hebben we gekeken naar wanneer je nou een demonstratief gebruikt. Dus die, deze, dit en dat. Dat was in les 19. In les 20 hebben we gekeken wanneer je het gebruikt als subject. En ook in een video die ik al heel lang geleden heb gemaakt, hebben we gekeken wanneer je er gebruikt als het subject van de zin. Dat was in les 22 van de Intermediates cursus. Dus veel theorie voor demonstratieve het en er. En nu in deze laatste video laat ik nog een keer een overzicht zien. Het is een soort samenvatting wanneer je nou welk woordje kunt gebruiken. En om te vieren dat de cursus nu bijna af is, kun je je nu nog steeds aanmelden met 25% korting. Dus als je je voor 30 september aanmeldt, dan kun je de code 25AF gebruiken bij het uitchecken. En dus nog de cursus met korting kopen. We gaan nu eerst kijken wanneer je die, deze, dit of dat of het gebruikt. Dus wanneer een demonstratief en wanneer het. Even kort samengevat over de demonstratieve. Ten eerste kun je het gebruiken als vervanging van een zelfstandig naamwoord. Bijvoorbeeld, deze kat is klein en zwart. En die kat is groot en rood. Deze is klein en zwart. Die is groot en rood. Dit schilderij is mooi. Dat schilderij is lelijk. Dit is mooi. Dat is lelijk. Dus in deze gevallen verwijs je naar iets in een context. En het is ver of dichtbij of je vergelijkt twee dingen. De tweede functie is dat je een subject introduceert. Dus bijvoorbeeld, dit is een kleine zwarte kat. Dat is een grote rode kat. En bijvoorbeeld, dit is Nala en dat is Veggie. Dus hiermee introduceer je iets, maar je verwijst er ook weer naar. Dat, dit. Dat ver weg, dit dichtbij. En hierbij kun je geen deze of die gebruiken. En de laatste functie, als je van die of dat het subject van de zin wilt maken, is als je terug verwijst naar iets wat al eerder is genoemd. Bijvoorbeeld, waar heb je de boodschappen gezet? Die heb ik in de keuken gezet. Dus die verwijst naar de boodschappen. En je kan met dat verwijzen naar een hele zin of een actie, een activiteit. Zullen we morgen bakkie doen? Ja, dat lijkt me een goed idee. Zullen we een bakkie doen? Dat is een kopje koffie drinken. Ja, dat lijkt me een goed idee. Nou, dit is kort samengevat. Als het te snel ging, ga dan terug naar deze video of naar les 19 van de beginnerscursus. Want nu gaan we kijken of je ook het kan gebruiken in plaats van dit of dat of die of deze. En dan beginnen we weer met eerst functie 1. Dus we zeiden, deze kat is zwart en klein. Deze is zwart en klein. Dan verwijs je nog steeds naar de kat. Maar het is zwart en klein? Nee, in dit geval verwijs je niet echt naar de kat. Misschien wel als je zegt, het katje is zwart en klein. Het is zwart en klein. Dan verwijst het naar het woord. Met de schilderijen kan het wel weer iets beter. Bijvoorbeeld, dit schilderij is mooi. Dit is mooi. Het is mooi. Dit schilderij is een het woord. Het schilderij. Ja. Dus dan kun je met het goed terug verwijzen, omdat het
een het woord is. Als je dan dit of dat gebruikt, dan is het ofwel omdat je meer weer verwijst naar het is ver, of omdat je meer nadruk geeft eigenlijk. Zo, dat is mooi. Of dit is mooi. Of je vergelijkt weer twee dingen. Dit is mooi. Dat is lelijk. Dat kan niet met het. Het is mooi, het is lelijk. Als je 2 keer het gebruikt, dan verwijs je naar één ding. Het is mooi, het is lelijk. Ja, wat is het nou? Is het nou mooi of is het nou lelijk? Het hoeft niet eens specifiek hier te zijn. Het hoeft niet specifiek al in de context te zijn. Je kunt het ook introduceren. Bijvoorbeeld, waar is het? Bijvoorbeeld met zo'n kaartspel. Oké, it's my god. Met zo'n kaartspel, ja, dat je op je hoofd doet. Wat is dit? Wat is dit? Wat is het? Dan kun je vragen, als je niet weet wat het is het een object? Ja, het is een object. Als je kijkt zo, je ziet het en het is in context. Wat is dit? Maar als je het zo hebt, kun je niet zeggen, wat is dit? Nee, je hebt het nog niet gezien. Dus wat is het? Het is een object. Je gebruikt het bij het eten. Dus dat is het subtiele verschil. En je hoort ook dat ik nu zei, het is een object. Dus hierbij met het introduceer je dus ook een subject. Het is een lepel. Dus het introduceert het echte woord, het echte subject. Het is een lepel. Als ik mijn kat pak en laat zien, zeg ik, hey, dit is Veggie. Hallo. En met het is het meer, er staat een kat op het balkon. En je gaat en je denkt, oh, het is Veggie. Veggie staat op het balkon. Oh, oké. En het terugverwijzen naar de vorige zin. Dat was nummer 3 voor dit en die. Ja, dat kan ook met het. Maar niet specifiek in de voorbeelden die ik heb gegeven. Want dat waren, waar zijn de boodschappen? Die heb ik op de tafel gezet. Hier kun je geen het gebruiken, want boodschappen is meervoud en een de woord. Maar je kan wel zeggen, waar is het schilderij? Oh, het hangt daar aan de muur. Nu, wanneer gebruik je nou precies er in plaats van dit, dat of het? Oké, sorry, op dit moment wordt er buiten lawaai gemaakt. Oh, het is klaar, dankjewel. Dus, samengevat. Oké, het is niet klaar. Nou, dan gaan we verder met Harry op de achtergrond. Kort samengevat kun je zeggen dat er het subject van een zin kan zijn als het een indefiniet zelfstandig naamwoord introduceert. Een indefiniet subject. Dat kan in actieve zinnen zijn. Net als wat ik net zei. Er staat een kat op het balkon. Er staat een kat op het balkon. Dus er introduceert een kat. Of in een passieve zin. Er worden in de zomer veel ijsjes gegeten. Dit is een passieve zin en er introduceert ijsjes. Dat is ook weer een indefiniet subject. En als laatste kan er ook het subject zijn van een passieve zin, waarin geen ander subject staat. Bijvoorbeeld, er wordt in de zomer veel gereisd. Hier verwijst er naar de actie reizen. En reizen, dat wordt gedaan door mensen, maar die staan niet in de zin. Dus nu is er het subject. Dit is een vrij ingewikkelde functie. Dus als je dat wilt herhalen, ga dan naar les 22 of kijk deze video. Ja. We gaan nu kijken of we ook het, dit of dat kunnen gebruiken voor actieve zinnen. Want we hebben gezien dat je soms ook een indefiniet subject kunt introduceren met deze woordjes. Dus kun je zeggen, het staat een kat op het balkon? Nee. Maar je kan wel zeggen, er is een kat, het is een kat. Of er zijn katten, het zijn katten.
Wat is het verschil? Nou, met er geef je meer aan wat de positie is of een plaatsing van iets in de ruimte. Op het balkon. Er is een kat op het balkon. Met het identificeer je iets. Het is een kat. Dus het is geen hond. Het is een kat. En met er is een kat op het balkon. Of er is een kat hier binnen. Of er zit een kat in de boom. Maar met er gaat het dus over de plaats. En met het gaat het over het identificeren en introduceren van de kat aan jou. En we zagen dat kan dus met dit en dat ook. Dus dit is een kat, dat is een kat. Meer weer het verwijzen of de nadruk. En met dit, dat en het kun je ook terugverwijzen naar iets wat al in de context is. Bijvoorbeeld, wat vind je van mijn idee? Het is echt een goed idee. Of dat is echt een goed idee. Of het is een slecht idee. Maar je kan niet zeggen er is een slecht idee. Want met er kun je niet terugverwijzen naar iets uit de context. Ja, dus het, dit en dat verwijst naar iets wat je al in de context hebt geplaatst. Met er introduceer je iets compleet nieuws, wat we nog niet kennen. En het lijkt ook wel als je zegt er is een goed idee, alsof het soort van in de ruimte vliegt. Waar? Ik wil hem pakken. Waar dan? Geen idee. En in de passieve zinnen die we hebben gemaakt met er, zoals er worden in de zomer veel ijsjes gegeten, of er wordt in de zomer veel gereisd. Hier zie je weer dat er iets introduceert in de context. Met het verwijs je weer terug als je een passieve zin maakt met het. Dus je kan niet zeggen het worden veel ijsjes gegeten. Of het wordt veel gereisd. Ik ga als laatste een voorbeeld geven waarbij we er en het gebruiken in passieve zinnen. En dan zie je waarschijnlijk het verschil. Er wordt morgen een feest georganiseerd. En dan kennen we het woord het feest al. En de volgende passieve zin kunnen we dan zeggen: het wordt door het bedrijf georganiseerd. Het verwijst naar het feest uit de vorige zin. En dan de laatste. Er wordt hopelijk veel gedanst. Dit is dan de zin met er en een werkwoord. Er wordt hopelijk veel gedanst. Dit is misschien ook vrij gecompliceerd. Dus ga naar de website als je meer wilt leren en meer wilt oefenen. En zoals ik al zei, als je je aanmeldt voor 30 september, dan krijg je nog steeds 25% korting. En voor mijn patrons staat er ook een mooi verhaal waarbij je kunt oefenen met het, dit, deze, die, dat en er. Ja, dus als je een Patreon bent, ga dan naar mijn Patreon pagina. En verder, als je nog meer Nederlands met mij wilt leren, maar je bent nog niet geabonneerd, dan kun je dat nu doen. En als je deze video leuk vond, geef het dan een like alsjeblieft. En dan zie ik jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei!